Moeder met Pelt, welkom. En met Wim Kallever dan nu alweer. Het is een mens die is heel erg van welte. Hij is daarneven had van allerhande belangrijke functies vervuld. Is nu een beetje in rusten. En is muzikant. En als muzikant vooral is hij op heel veel terreinen actief geweest. En nog. Huub Eusen, fijn dat ze met u gaan schallen. Welkom. Frits, begeer hierin gekomen, joh. Verzetten als je die gaat ruigen. Wat wil ze drinken? Dug mij maar een pilsje. Pilsje. Ja, zeker. Had ze dat? Huub Eusen, fijn dat ze er bent. We willen van alles van dich weten, maar we beginnen bij het begin. Waar stond het weegje van de Huub? En ja, goed, vrouwenschool is niet goed. Nee. Dat wordt dus ook niet het geval. Ik ben dus op de Walter Tuinslot 73 om precies te zien, geboren. En dat is het Liegraaf, wie de Marchecheken zijn. Daar loog vroeger ons boerderij. En daar ben ik bij de man met gebed geboren. Oké. Dus, ja. Als middelste van drie jongen bleek naar de hand. Ja. Ja, wie wel is wil ze het hebben. Een boerderij met weeën en met weeën. Dus gemengd bedrijf zagen ze dat tegenwoordig tegen wel. Dat ze zowel vee has als land, wat ze bewerkt. En moesten ze allemaal kroeten en vruchten op teels die dan verkocht werden. En dat wordt dus een gemengd bedrijf van 4 jaar. Ja. En dat betekende voor u jongen dan ook bijvoorbeeld smorgens vruchten kuimelken en zo? Nou, dat nog net niet. Maar het was wel zo. Bijvoorbeeld een komerskorven, noemden ze dat in de tijd. Dan moeten we 's nachts uit gebed gehaald. En dat moest voor mij helpen. Want ja, dat moest getrokken worden voor dat korf droog te krijgen. Ja. Even chic gezegd. En dan kwam de mama stroet wel. Jongen, kom even helpen. Even een regenjas of gaat over de pyjama. Weet ze, er staal in en dan, dat moest het. Oké, dan kwam wel de extra vuur. Dat kwam regelmatig vuur, want ja, die koeien worden geïnsemineerd, heet dat, kunstmatig bevrucht. En zo gauw is die een korf kroegen, dan wisten ze van, dat gieten ze nog, gaat dat gebeuren. En want dat 's nachts was, dan moeten we het goed gehouden. Ja, en op de landerijen wisten dat dan chic is. Dat wordt natuurlijk ook aangepakt. Of worden... Ja, zeker. Dan gewoon ze minstens, ik me goed herinneren, dan gingen toch ook wel jongens zwemmen en zo. Niet dat ik nooit van kunnen zwemmen heb, er waren vroeger nog. Ja. Maar het was wel zo dat de man dan zag, jongen, gang toch pap gaat helpen, die is daar boven bezig en die is maar alleen een hectare kroeten. En dan moest dat allemaal geschoefeld worden, wat het onkroet ertussen. Met de hank, hè, dat waren ja, met de hak. Daar keek ze die glaam aan natuurlijk. Mensen keken ze, wacht, god, nog zoveel rijden. En dan zomervakantie we oogst. Wat oogst niet, dan moeten de vruchten naar binnen gehaald en het huig natuurlijk en zo het allemaal. Ja, het klinkt misschien erger als we in feite war. Natuurlijk halve ook wel ons vrije tijd. Ja. Maar er wordt toch eigenlijk min of meer voetstoots aangenomen dat ze ook met hulp. Ja, zo wordt het vroeger ook eigenlijk. En de man kost dat allemaal goed brengen. Zo jong gang dat pap gaat helpen. Dat dacht ze alleen. Er staat dat de eerste. Ja, snapste? Hey, maar ondertussen moet ze ook nog school in zich hebben. En dat waren natuurlijk ook allemaal een welte. Dat waren allemaal een welte. Tenminste, de Liegerschool wel, de Martinesschool. Sint-Martinesschool wordt toen nog, dat hadden ze er vanaf gehaald nu. En daarna ben ik naar de Pancratiusmullo in de heuvel tot Westervieren. Ja. Ben ik geweest. Ja, die is er ook al heel erg lang niet meer, maar daar had ze dus, zeg maar, die middelbare school gedaan. Ja, middelbare school gedaan. En toen had ik eigenlijk een beetje genoeg van het leren. Moet natuurlijk gezegd van, dat moest weer leren. Daar had ik op dat moment niet veel zin in. Ja, dan wordt ze op stap gaan, dan wordt geld verdienen. Met een tientje deed ze niks meer. Hoor. En toen ben ik inderdaad eerst vakantiewerk gedaan. En dat vakantiewerk dat had een dik jaar geduurd.
bij het transportbedrijf. Maar pas op, maar een beetje administratief was het ook, zeg, geloof ik. Nou, ik word wel gewend aan te pakken, dus bij het transportbedrijf. Daar gaan verteuten geladen bij de boeren. Dat zijn in Bocholt en Bornhei wordt dat. En bij de boeren in de omtrek vruchten geladen. Zek. En zo wordt allemaal weer aangepakt. Maar worden best wel aanpoten. Oké. Zelfs het zon dus nog aan het werken. Daar moest de melk ook opgehaald worden. Het was niet het zon, dat had ik... Het was echt een vrachtbedrijf ten behoeve van de agrarische... Ja. Maar ik had dit keer gedaan en het was wel zwaar werk. Oké. Ja, en toen? Ja, en toen op een gegeven moment dacht ik... Goed, werk was een beetje blijven zitten. Ja, snap ze. Ik hou toch wel zo graag van potverdorie. Ja, dat wil ze niet al zijn leven blijven doen. Het betaalde goed, dat giet zich allemaal in het vuur. Maar de dag erover, god, ik ga de mulo af. Wordt toen nog get. Tegenwoordig is er dan niks meer. Maar toen ben ik inderdaad gewoon solliciteren. En toen ben ik eigenlijk bij Van Loo Kaas bij terechtgekomen. Zuivelhandel wordt het in Simpelveld. Okay. En daar heb ik 7 jaar gewerkt als vertegenwoordiger. Dan ben ik dus eigenlijk het ganse Zuid-Limburgse land had ik doorkruist de producten aan de maan te brengen. Wordt dat wel met auto van de zaken, voordat het toch iets? Ja, wordt niet met de fiets, maar dat wordt met een bestelwagen. Dus, maar dat wordt nog met contant geld. Dat wordt naar binnen brengen, afrekenen. En dan hadden ze zo'n pak geld natuurlijk in de binnentrash. Dus er wordt toch wel link, wat ze dat tegenwoordig is. Ja. Maar daarna, want ik wil naar de Pancratiusbank. Ja, dan komen we... Pancratius Mavo, Pancratiusbank. Ja, misschien ben ik toch gecharmeerd van dat naam. Maar in ieder geval, ik was bij de zuivelhandel aan het werk. En op een gegeven moment was de vrouw destijds in verwachting van de oudste. En ik dacht, potverdorie, er moet toch wel. Je hebt meer geld op de plank komen, want je hebt meer brood op de plank, je hebt meer geld. En dat hou ik dan ook eens lekker aangekaart van, potverdorie jongens, ik ken het niet. Ja, nee, loester, de sociale lasten zijn toch hoog en het kost allemaal niet. Ik denk, misschien werd het tijd om te verkassen. Mm-hmm. En toen, vroeger sloeg ze de gezet nog zo op zaterdag. En dan zocht ze nog wel eens een advertentiestoor. En dan zocht ik bij de Pancratiusbank, zochten ze lui om opgeleid te worden tot kantoorbeheerder. Hoe is dat toen? En ik denk, weet je wat, ik trek de stoute schoenen aan, ik ga het eens proberen. Nou, wat schetst mijn verbazing. Ik word prompt uitgenodigd voor een gesprek. Op de Gierstraat, zo heette die toen nog, de Pancratiusbank, misschien weet ze dat nog. En ik weet dat de vrouw toen bij me was, die was in verwachting, die was toen echt al op het laatste aan het gaan. En ik zat in de wacht toen maar ik kon van de auto nog zetten op het Schouwburgplein toen. En ben ik naar binnen gegaan, een goed gesprek gehad met de directeur toen. En eigenlijk redelijk snel aangenomen door. Dus daarin had ze gezegd, wat gies ze nu? Hoe gies ze bij de bank werken? Dat is wel gans gedaan. Dus ik zeg, het had ook wel met geld te maken. Ik zei, dat doe ik graag met. En daar heb ik dan ongeveer 10 jaar gewerkt. Maar daar had je nog bij verschillende werkgevers gewerkt, maar waarvoor jullie ook van zullen kennen, dat is inderdaad van het nutsbedrijf, toen op de Grengel, zeg maar. Hè? Ja, dat klopt helemaal. De bank, wat prima allemaal, ligt iets in het vuur, maar ze gingen centraliseren. Dus die klinkkantoor, dus gauw intussen een B-kantoor waar dat op Spijkersweg, Kerkrade West. Dat waren nog eenmanskantoortjes, dus dat moest alles zelf doen. De combinatie van de kluizen, dan gaan ze krom, houdt ze bij. Ik was natuurlijk hartstikke gevierlijk, maar goed. Toen was het zo. En met dat centraliseren, daar word ik natuurlijk niet zo, daar zat ik niet zo op te wachten. Ik denk, daar kunnen ze dadelijk wel bij hangeren. En daar kunnen ze niet meer doen wie stoer het scheer, zoals ze willen. Dan moest ik toch een beetje veugen, wie dat zo chic is. En toen ben ik eigenlijk weer gaan kijken van, ook weer in de kant, nog gewoon. En toen zag ik bij het nutsbedrijf in Heerlen, vroegen ze de coördinator klantenzaken wil werden. Ik denk, klantenzaken, dat had ze allemaal gedaan, dat kent ze wel. En toen had ik toch gesolliciteerd en 2 gesprekken gehad en ben ik toch aangenomen.
Ja. En ja, dat wordt inderdaad nutsbedrijf toen nog op de Grengel. En vandaar is dat Essent geworden. En ben ik uiteindelijk bij Essent en de voorgangers daarvan ben ik zo'n 25 jaar geweest. Dat is eigenlijk de langste tijd van die werkzame leven. Precies. Ja. Want we moeten natuurlijk een beetje terug en vooral nog gaan het over de muziek gehad. En dat is bij dich heel erg belangrijk. En we beginnen dan even nu met een muzikaal intermezzootje. En dat is eigen fabrikaat. Daar had twee zoons die ook in de muziek zitten. En we komen daar gelijk nog wel over te spreken. En daar had samen met hun een liedje opgenomen. Spas in het leven. En dat is... Het is niet echt uitgebracht, maar daar had het wel in de studio opgenomen. De Luc kennen het vinger op YouTube, maar het staat bijvoorbeeld net op Spotify of zo. Hè? Nee, het is niet officieel uitgebracht. Het houdt ermee te maken dat die jongens hadden dus een rockband. Ja? En wanneer die ergens speelden, en dan gingen we dus natuurlijk loesteren. Ja? En dan riep de oudste al van de bühne af door de microfoon, hoi pap. En dan riepen die anderen van de band ook al, hoi pap, weet ze. En wie niet gunt van ons gaat samen doen, dachten die. Ik zei, ja, het is een muziek en mijn muziek. Dat is toch een wereld van verschil. Ja, maar het zou toch zo zien, want van een keer het samen kosten doen. Nou, toen kwam ik op een liedje terecht. De melodie hou ik al. En hou ik daar dus een leuke tekst bij gemaakt, een Limburgse tekst. Er zit toch immer in een bepaalde mood. Nou, op dat moment spas in het leven. Ja, het ging over een meidje, wat trufs. En we dachten, het is allemaal nog veel fijner en veel chondervings. En daar had ik de teksten bij gemaakt. En toen had ik tegen de jongens gezegd, stel wat er nu wilt. Ik zei, dan gaan we met nog Peter Bartolomee, dat zal ze ook nog wel kennen. Zeker. Daar was ook al laaiend enthousiast. En ik zei, dan gaan we dat samen opnemen. Ja, die houden er spas aan, die vonden dat geweldig. Ja. Die houden hem dan nog als tune op de telefoon staan. En alles is pas. Huub is een eager beaver. Ja. Spas in het leven. Spas aan het leven. Aan het leven en mijn land. Wat ik mijn hart aan heb verband. Aan mijn liefde aan wil geven. Ik heb spas aan het leven. Het smetje dat die op mij wacht. Mij zoveel passie heeft gebracht. Spas in het leven, dat had er Huub Eusen ook, dat weet ik zeker. Absoluut. Want ja, we hadden eigenlijk tot nog toe eigenlijk in dit gesprek alleen maar gebutteld en gewerkt. Maar muziek is in die leven, denk ik, heel erg belangrijk geweest. Want je bent als klein kind, denk ik, best je al actief geworden in de muziek. Dat moest je ons vertellen. Ja, helemaal in het begin, we waren een jaar of 4, 5 misschien. Toen kreeg ik al een tamboerstekje. En in de tijd hadden ze nog weeënfeesten en concerten, weet ze wel. En dat was ook bij ons tegenover op de weg. We hadden ook weeënfeest gehouden. En die harmonieën die stelden zich op aan de vroegere Rabobank. Weet ze misschien nog wel in Welte. Daar stelden die zich op. En dan maakten ze een tocht door Welte heen. En dan liepen ze naar die weg. En dan gingen ze op de kiosk en daar gaven ze een concert. En dat wist ik als klein jongetje. Dus ik had een tamboerstekje gekregen op de verjaardag. En dan ging ik dus immer naar Ongen, naar die Rabobank. Daar kwam die harmonie. En dan liep ik voorop met dat stekje. En dan zag de pap, ja, nu zal hij wel naar binnen komen. Niks, de stek ging uit naar rechts. En dan, hup, richting de weg. Dus ja, dat zat er toen al in. Ja. En ik ben met 9 jaar ongeveer beginnen te oefenen bij de harmonie. Je zo'n trompet. TOG, tot onderling genoegen. En met mijn tiende zou ik in de harmonie al met te doen. Trompet, zei ze. Ja, op trompet ben ik begonnen. En daarna ben ik op bariton overgegaan. Ik stond een beetje met de huurte. Ja, dan zit de lira, misschien, of lira, het wordt toch enge uit de vereniging. Ja, voor de rest wordt er niks in die tijd. Dan zit misschien kinst ook beter bariton op. Dat is een beetje een groter mondstuk en dat ligt ik misschien beter. Ja. Dan ben ik daar op weer gegaan. Hè. En met mijn 18e ben ik toen overgegaan op bastuba. Ja. Dat grote ding wat ze nu speelt, dat is de bastuba. Joekel, dat is de bastuba. Ja. En die had ik sindsdien eigenlijk immer geblazen. Ja.
Toen waren op een gegeven moment in de harmonie waren er gasten die zagen van nou, het is ook wel leuk we voor misschien een kapelhand waar we op feesten en zo kunnen optreden. En dan was Huub natuurlijk ook van de partij, want in een kapel. Waar Haantje de voorste natuurlijk om daar aan mee te doen. Een van de initiatiefnummers was Matt Jansen, intussen helaas overleden. En dus ook, op dat moment hadden we 4 kleine orkesten, de Manolitos noemden we ons. En we proefden nog bij de Moos, vroeger had ze Café Maas. Ja. En dat wist hij Matt. En daar wordt dus een avond heen gekomen. Er zitten jongens luisteren, dan en dat idee had ik voor een kapel. En daar hou ik u keer bij. Voor wat toch een beetje de kern van de harmonie. Hè. En toen zijn we met dus 4 geloof ik gewoon met dat Matt samen. Zijn we begonnen om muzikanten om de cent te verzamelen. En daar is de Waltinekapel ontstaan. Die besteedt nog immer, maar in de loop van de jaren hadden er ook duizenden lui toch in van allerhande zomerfeesten en feesten geamuseerd. Hè. Dat was toch... dat was stimmung, hè. Waltinekapel, blaasmuziek. Bekkerveld. En een geweldige zanger, Huub Eusen. Ja, nou, dat is zo ontstaan. We verstonden immer heel veel aan de diek, zal ik niet verwonderd had. En dan wordt er gezongen. En dan zei ze, dat is een goede stem. Doe maar eens zingen. Ik zei, ja, kom. Ik zal niet binnen blazen, niet het zingen. Ja, maar we moeten een zanger hebben. En zo is dat eigenlijk een beetje ontstaan. Hè. Ja, en hoe kom ik er niet meer vanaf? Nee, maar dat is een geweldige bariton die ze daar zit. Hè. Ja, hij deed het goed. Ja, en nog immer. Hè. Want daar has hem ook niet meer alleen voor de kapel gebruikt, maar dat is ook op ander gebied. Has ze muziek gemaakt met andere opnames gemaakt met andere. Ja, dat klopt. Ja goed, er is van alles en nog het gebeurd, maar op een gegeven moment hou ik zo gehad van, ja, ik ben wel aan het zingen, maar gebruik ik die stem wel goed. Toen ben ik bij een Oostenrijkse, ja die woonde uiteraard, operettezangeres in de Lier gegaan, ongeveer 1,5 jaar. Ieder werk. En dan maar al die toen, en richtig arme, dat deed ze dan toch verkeerd. Want toen ik vroeger zong met de carnaval, ja, na de eerste avond, dan wordt het al afgelopen, dan moest dat ding maar. Dus, en daar had ik dus heel veel van geleerd. Maar ja, die worden me te veel richting opera. Dat is misschien toch niet mijn ding. Nee. Maar ik had er wel heel veel aan gehad. Okay. Ook met blazen, de ademhaling, het middenrif, is natuurlijk ontzettend belangrijk. Ja. En dat wisten we vroeger niet, dat waren gewoon blazen. Ja. Hey, en niet alleen maar uitgevoerd, maar ook liedjes geschreven. Voor naar vastelovend, maar... Ja, vastelovend, ook gewoon liedjes. Maar even de dorpsgekken, maar dat was natuurlijk dan ook carnaval. Ja. Maar ook en wat voor jullie gehuurd dan? Ook wel loesterliedjes. En ik ben nogal goed met rijmen en dichten. Daar had ik wel, dat was vroeger op het werk ook al zo. Dan hadden we een jubilaris en dan zagen ze, Huub, kent ze nog schouw even gaat schrijven. En dan loop ik maar even geweer, dan stuur ik niet. En dan, een kwartier, 20 minuten, dan hou ik dat wel eens een stukje verder. En dan wordt dat vuur gelezen. Boah, weet je. Hey, en die voordragskunsten en die muzikale kwaliteiten en whatever. Hans is zelfs in Maastricht opgevallen, want daar had ze ook nog voor het L1 had ze wel een paar dingen gedaan. Ja, alleen verhand met de Engelkes natuurlijk gezongen. Hè? Huub en de Engelkes, dan hebben de Engelkes van gemaakt. En 4 zijn inderdaad bij de Luiperoet zijn voor gewerkt. En bij de Luiperoet, dat programma had ze misschien wel eens gezien. Ja. Oet van Munk en Arno Dekkers. Ja, Arno Dekkers natuurlijk ook. En de regisseur, de Jo Doudsberg, misschien ook wel gehad. Zeker. Daar hou ik vroeger met op de Mullo gezet. En daar zet dus op een gegeven moment, wie voor dan de opnames hadden gemaakt, van goh Huub, kan ze ons niet even uithelpen? Er is een acteur niet opkomen en er moest even een paar dingetjes zagen. Zetten dat had ik al gearseerd, dan weet ze wat. Zetten dan doen ze zich even grimeren en dan kind dat. Ik zei, ja maar joh, wie stelt zich dat vuur? Ja, zit op de kindstand wel. Zo ben ik daar eigenlijk een beetje ingerold. En naderhand is er dus bijgekomen een soapprogramma eigenlijk van wat er joh ook hou. Hè? En
daar ben ik er eigenlijk een beetje in blijven hangen. Had ik dus een 25 afleveringen metgedaan. Okay. Alles komt goed. Ja, maar ook met 0 hè? En met Vivi aan de tast worden. Ja. Ik vergeet juist de naam Schraapputs. Schra, sorry. Ja. Als afsluiting, want voor zinnen weer door de tijd heen, moet er verwarring even stilstaan bij het feit dat er ook met een ensemble, noemt ze het geloof ik, hè, van de TOG, de laatste jaren bij die kerstshows van Rieu. Ja. Has met gehouden. Mac. Ja, klopt. Daar sleet er van met af, maar dat is wel een mooie kers op de taart. Ja. Mooie kerst. Ja. Maar tuurlijk, het is niet toevallig natuurlijk zo gekomen. Lars Waggeler, die speelt nog helemaal bij Rieu. Hoorn. En Rieu had dus aan hem gevraagd, goh, weet je niet, een leuk koperensemble. Ja, dat weet ik wel, zegt Lars. Ja, en zei Lars, ik denk dat ik dat wel weet. En toen hadden we toch even moeten vuur blazen. Rieu was er niet bij, maar wel een filmpje moeten maken dat een beetje wist wat vuur zich houdt. En dat was goed bevonden. En sindsdien, volgens mij zijn er 6 jaar inmiddels, doen voor dat. En inmiddels is dat 5 voorstellingen van de Rieu, hoe 4 dan in het voorprogramma voor de lui al gaat te amuseren en op te warmen doet. Het is zelfs zo sterk dat de lui af en toe nog niet direct naar binnen gaat. Dan gaat die bel. Dan moeten die de zaal in en dan zitten 4 de vuur te blazen. En dan vergeten sommigen, we moeten nog naar de Rieu gaan luisteren. Nou Huub, ziek dat ze met elkaar willen kallen. Versleet het af met het Elske en de boodschap van voor de lui heen. Ja, ik zou eigenlijk willen zeggen, blijf gezond, verstuddig, want er is zeker genoeg in de wereld. Dat hoor ik tegen. Gezondheid. Gezondheid. Angerkier bij Moelen met Pelt. Er zijn toentertijd wel wat bootjes aangehouden en wat vreemde mensen aangehouden. Die ook wel bij ons aan boord zijn gekomen. Maar daar heb ik eigenlijk weinig van meegekregen toen. Ja. Nou ja, weet je patrouilleert eigenlijk in achtjes. Hè. Dan vaar je iedere keer hetzelfde. Maar je ligt in een weekend in de haven.